couple weeks ago, I got this doll, and I want to treat her like no home because I want to. And I'm gonna dress up her now and like brush her hair and clean her cheeks because clean her face and okay, I'm just gonna change. Я хочу хочу интернет. 여러분 잘 주면 감사합니다. 하나. 먼저 같아요. 세트면서 되는 그래. 애기를 특별 세트면서 들어가서 섬이요. 그다음에 애랑 같이 쓰고 싶어. 깨물이야. What the f... Ik ga het thuis studeren en zo voor de vijf dat ik je noemt Ramden IX. Kijk. En dan zet ik straks een sammy. Even shape net ja. Is het zo als je een beetje rood hebt? Toilet schootjes. Is het als je een het ergens en carrot mijn grandma gaat dood staan. Hij zei geen thuis is ook wel een beetje nice and